Ik ben Jeroen Hertog, bestuurslid van zwemvereniging Scheldestroom. Waar zijn we en wat gaat er vanmiddag gebeuren? We zijn hier in sportcomplex De Eenhoorn, waar vanmiddag de regionale schoolzwemkampioenschappen voor de provincie Zeeland gehouden gaan worden. Deze zwemmers die gaan strijden om plaatsen in de nationale finales. Hoeveel ploegen doen er mee? Er doen 18 ploegen mee van eigenlijk alle gemeentes uit de provincie Zeeland. En dit is een vervolg op de regionale schoolzwemwedstrijden. En hoe is die verlopen? De regionale schoolzwemwedstrijden zijn hier goed verlopen. In de gemeente Sluis zijn moet ik even kijken, Sint-Bavo, Berenburg en Molenberg kampioen geworden. En die strijden hiermee. Daarnaast hebben we nog ploegen uit Terneuzen, Vlissingen, Middelburg, Capelle. Is dit een jaarlijks terugkerend evenement? Dit is een jaarlijks terugkerend evenement waarbij de winnaar van de provinciale kampioenschappen het organiseert. Wat zijn de verwachtingen voor vanmiddag? De verwachtingen, dat is eigenlijk heel erg moeilijk. De teams die strijden met 3 zwemmers, 3 lid van een zwemvereniging en 3 mensen die geen lid zijn van een zwemvereniging. Dus het is heel moeilijk inschatten wie dit kampioen gaat worden. En wat zijn de disciplines? We zwemmen deze keer schoolslag en vrije slag. Oké, dankjewel. We gaan kijken. Er is serie 6 op baan 1 Louise Barbé van de Ierenschool. Op baan 2 Juri Halleman van CBS De Parel. Op baan 3 Maxime Schouwenaar van OBS Webeldingen de Waterduivels. Op baan 4 Sven Broers van het Kompas. Op baan 5 Noah Quist van Sint-Bavo. En op baan 6 Merel Holmes van de Ierenschool. Op plek 3 Sint-Bavo A. Op plek 2 de Vlaswiek. En op de eerste plek Molenpolwerk.
de Sint-Willy Broders uit Hulst. Gefeliciteerd. En op de eerste plaats is geëindigd het molenbolwerk uit IJsendijken. Gefeliciteerd. Ik denk, wat doe ik nu? Oké, dat is dus vandaag een hele grote prestatie voor jullie. Ja, dat is een hele grote prestatie. En wat is de volgende stap? De volgende stap is dat we naar Alblasserdam moeten. Naar de nationale finales. Dus dat is nog spannender, want dit was ook al heel spannend voor ons. En wat was het leukste? Ik vond dit jaar het leukste dat we zo ver waren gekomen. En de ludieke wedstrijd, vond je die ook leuk? Ja, we hebben echt niks gewonnen. Maar het was toch leuk om te doen. Ja. Nou, gefeliciteerd met jullie overwinning. En tot volgend jaar dan. Oké. Tieke, tieke, tieke! Is het tieke!